En nu die eerste tijd, Boom Dexia, een wereldspeler in lokale kredieten, hefboomfonds van formaat tegelijk. Ik geef u de samenvatting zoals het te zien was in Ter Zake. De restbank Dexia, de zogenoemde bad bank die overbleef na de splitsing van Dexia en Belfius, dreigt 110 miljoen euro te verliezen aan de Amerikaanse stad Detroit. Voor dit soort nieuws haal ik dus het woord misdadig boven. Wraakroepend dat Belgische belastingbetaler opdraait voor buitenlandse faillissementen zonder transparantie of verantwoordelijkheid. Zou Dexia spontaan zijn betrokkenheid bij Detroit faillissement gemeld hebben als Ivan van de Kloot en ik het niet hadden gemeld op Twitter? Wanneer krijgt Belgische bevolking eindelijk echt zicht op de schande in en achter Dexia? Aanpak van dit dossier is Bananenrepubliek waardig. Excuus, maar dit gaat wel over belastingsgeld, over geld van u, mij en andere Belgen. Er staat ons met Dexia inderdaad toch nog wel een ander te wachten. In IJsland draaien ze zo iemand achter de tralies. In België mag Swiggers de vereffenaar van haar eigen faillissement zijn. Je krijgt dat in geen enkel serieus land uitgelegd. Dat krijg je inderdaad niet uitgelegd. En wie gelooft nog wat ons eerst is gezegd, namelijk dat we aan de redding van de banken geld gingen verdienen. De werkelijkheid is kostprijs tot nu toe dik 15 miljard euro. Het is een berekening van de tijd, want het Rekenhof mag in België die kostprijs blijkbaar niet onderzoeken. En dan hebben we het nog niet eens over de waarborgen. Dexia is een risico dat nog minstens 40 jaar boven onze hoofden hangt. Van de balans van 265 miljard euro slaat dan per 16 miljard op Belgische activa. Wij, vriendelijk als we zijn, we hebben dus beloofd zorg te dragen voor een buitenlands monster dat ons, als het tegenzit, kan opeten. En dat allemaal onder het alziende oog van deze reeks bekende Vlamingen. Allemaal in de raad van bestuur van Dexia. Ook Elio Di Rupo. Ook de president van Europa. Maar niemand heeft iets gezien. Niemand neemt ook maar enige verantwoordelijkheid. Is het dat misschien wat Louis Tobak bedoelde toen hij zei, citaat, het fundament van onze samenleving functioneert niet meer. De elite verzaakt. Is het dat? In de raad van bestuur van Dexia gaan zitten, dat wel, maar zonder verantwoordelijkheid. Is het dat? Het is in elk geval wat Peter de Dekker, onze Peter de Dekker, zei op Twitter. Citaat, het Franse Rekenhof zegt niet te begrijpen dat er geen onderzoek is geopend naar de verantwoordelijke in Dexia en de toezichthouders. Peter voegt toe, wij ook niet. En met hem denken dat zeer vele belastingbetalers. Thank you.